We hebben na een lange tijd weer een 2 tegen 2 battle. Ik sta hier met Safco en Prilek. Hoe vonden jullie de battle gaan? Ja, wel zoals verwacht, man, eigenlijk. Het is, we hebben onze rondes gespit, hun hebben onze rondes gespit. Ja, man, dat is het wel eigenlijk. Wat vond je van Prilek's performance? Was dat een toevoeging voor jou? Ja, zeker. Ik denk dat we er samen beter uitkwamen dan dat we tot nu toe solo hebben gedaan. We hebben veel meer voorbereidingstijd gehad. We hebben hier meer onze tijd voor genomen. En ik denk dat we nu beter uit de verf zijn gekomen. Maar betekent dat dan dat ze een beetje gelijk hadden met wat ze zeiden in hun rondes dan? Over dat jullie samen... Dat jullie elkaar nodig hebben en zo? Nee, kijk, het is niet dat ik hem nodig heb. We wilden gewoon graag een 2 tegen 2 doen. En ik had ook gewoon een beetje zelfvertrouwen hiervoor nodig. En ik denk als ik nu een solo battle zou doen, zou ik weer op hetzelfde level of nog hoger komen, man. Ik groei met de battle, dat is er zeker. Hebben jullie samen genoeg gedaan, denk je, om de winst mee te nemen? Ik vond het een doop komen, man. Weet je, dat was sowieso een gewaagde match, toch? Om tegen Nick en Mitch. Ze staan beide in de top 16. Of althans, Mitch bijna. Maar weet je, hij is wel een crowd favorite en Nick is sowieso dope. Dus het was een gewaagde match. En als we winnen, dan ja man, tot iedereen's verbazing denk ik. Maar we gaan het zien. En jij, wat denk jij? Wie heeft er gewonnen? Het is moeilijk te zeggen. Ik hoop een debatable. Maar ja, je moet ook in de opsomming opnoemen dan dat hun wel 3 minuten over tijd zijn gegaan in die laatste ronde. Dat is wel echt fat, hoor, maar ja. Nou, Safco, Prilek, dit was eigenlijk ook best wel een... ik zag hem niet aankomen, zeg maar, deze team-up. Hoe is dat ontstaan? Nick had ooit een keer gezegd dat hij Safco zou willen battelen. En toen kwamen we op het idee om een 2 tegen 2 te doen. En toen had Mitch zich bij Nick gemeld. En zo is het tot stand gekomen. Nou, ik hoop dat ik van jullie allebei nog battles ga zien. Genoeg dope dingen. Bedankt voor jullie deelname vandaag. Tot de volgende keer, man. Mijn naam is Demo. Bam.